Beste unit. Ja. Vet wel. Welkom bij een nieuwe video van Horloge Toppers onder de €100. 100 euro. We gaan het vandaag hebben over horloges onder de €100. Ja, en de stagiairs die vonden het een prachtig idee om dat lekker buiten te doen, omdat het weer zo goed is. Nou, we zitten hier in de bloedverziekende hitte. Waarom luisteren we naar hen? Weet ik niet, maar we gaan het toch doen. Ja. En jij wou beginnen? Ik zweet echt. Ja, nee, €100. Zeer leuke categorie. En het bracht mij eigenlijk direct bij de gedachtes van mijn allereerste horloge. Als arme student had ik geen cent te makken. Oké. Maar ik wilde wel heel graag een keer zo'n automatisch horloge en hoe werkt dat dan, et cetera. Dus toen heb ik al gezocht en dat was een Seiko 5. Ah. Dus daarvoor ben ik gegaan, Seiko 5, €99, automatisch, 21 juwelen. Het is gewoon een basic horloge, echt basic, maar wel heel erg leuk. Nice. Het is gewoon ik heb er gewoon altijd een goed gevoel bij, omdat het mijn eerste automatisch horloge is. Voor je gevoel je eerste echte horloge. Ja. Eerste echte horloge. Ja. En ik weet nog heel goed dat toen ik hem ontving, ik had hem besteld online. En toen ik hem ontving, weet ik nog wel heel goed dat het eigenlijk stiekem wel een beetje een teleurstelling was. Omdat ik had natuurlijk de horloges van mijn ooms en zo was ik gewend. Ja. En dat echt serieuze dingen. En toen pakte ik hem zo en toen, Is dit het? het is echt helemaal niks. Weet je, dat is echt helemaal niks. En echt na 3 dagen al 5 minuten tijdssysteem. En ik dacht, dit is niet echt wat. Nee. Maar dan nog, als je €100 te besteden hebt, vind ik dat wel heel een hele leuke. Ja, laat zien. Ja, dit is hem. Ja, oké. Kijk eens, dag, datum. Hoe groot is die? Wat voor formaat kijken we? Oef, ja, je hebt echt best wel, als je Seiko 5 gaat, 21 joules gaat kijken, dan heb je echt wel veel varianten. Ik heb nu deze dan gekeken. Dat is wel leuk sportief. Ja, precies, maar je hebt ook zoiets en dan is het weer net iets duurder, dan is het weer net iets goedkoper, maar je hebt ze ook nog weer... Je kan vanaf €100 kun je bij Seiko een horloge hebben. En een automaatje. Een automaat. Dus dat vond ik wel heel erg leuk. En ja, meer heb ik er eigenlijk niet over te zeggen. Het is gewoon mijn eerste horloge, mijn eerste automaat. Ja, nice. Nou, dan vind ik dat een mooi bruggetje naar mijn eerste keuze. Ik vond het ook wel de truc om voor die €100 wel een automaat te vinden. Ja. Alvast een spoiler, mijn eerste keuze heeft dat wel. Mijn tweede optie, dat is een kwart. Oké. Maar die eerste, dat is de Eddie's Dive AD2059. Vertel. Ja. Vertel. Ik zal hem er even bij pakken. Dit is de Eddie's Dive AD2059. En in de vorige, onder de €1000, heb ik jou een Christopher Ward laten zien met een soort zanddesign. Ja, dat is dit. Ik kwam deze ken ik al langer, die kwam ik een keer tegen op YouTube. En toen dacht ik, laat ik daar even op voortborduren. Ja. Eddie's Dive is eigenlijk een Chinees horlogemerk wat normaal heel veel homage horloges maakt. Kopieën van Rolexen, van Omega's, dat soort dingen. Maar dit is een van hun eigen designs, zou je kunnen stellen. Waar je dus weer een beetje dat zandachtige krijgt. En mensen zijn er echt ontzettend verrast over. Als je het bestelt, op het moment dat je hem uitpakt, dan denk je echt van... Wow, dit is goed. €78. Ja, dat is toch mooi? Ja, en je krijgt daarvoor een automatische uurwerk van Seiko, de NH35. En ze hebben hem nog goedkoper voor een kwart. Dan ben je geloof ik voor 5 tientjes ben je klaar. Ja. Eigenlijk, heel eerlijk, zou ik eerder al voor dit gaan dan voor mijn Seiko 5. Ja? Ja. Is toch lachen? Ja. En sinds wanneer zit deze op je radar? Je zei YouTube? Ja, misschien dat ik hem een jaar of geleden al wel gezien heb, ergens een keer voorbij komen. Ja. En toen was ik dus aan het zoeken en dan kwam ik weer bij dit soort merken uit. En dan denk ik, ga ik toch eens even kijken wat je er dan voor dat geld kunt krijgen. En toen kwam deze bovendrijven. Dus ik denk, dat vond ik toch wel een leuke... leuk. En iedereen schijnt verrast te zijn met de kwaliteit. Dat het gewoon best wel legit is. Ja, want dat is wel bij die Seiko van mij was dat wel echt... Ik kan nog goed herinneren, ik was denk ik een jaartje of 17, 18 of zo. Dat ik echt dacht, dit is gewoon zoveel troep. Ook dat bandje, dat is helemaal... staat overal speling op. En je voelt het, je hoort het bandje ratelen. Je voelt het, je hoort het. Dus dat is echt helemaal niks. Maar Oké. Volgende, voor mij.
ook een kwarts. Ik vind het wel echt grappig dat wij altijd hetzelfde doen. Terwijl wij echt niet, we leggen niks, hè? Nee, sterker nog, Thomas, een van onze stagiairs, die heeft alles opgezocht van onze horloges die we hebben gekozen. En daar hebben we ook echt tegen gezegd van laat het niet weten wie welke op zit. Dus dat is allemaal toeval. En hij komt dus net naar me toe. Hij zegt, oh ja, deze had Jasper ook. Ik zo, rot op. Ja. Welke is het? Nou, de G-Shock. De G-Shock. Ja. Want ik ging naar onze site en ik ging hier, kijk eens. Ik ging naar watchmates.nl en toen dacht ik, maar wij hebben hartstikke leuke G-Shocks in de aanbieding. Ja. En als je dan iets doet voor onder die €100, dan is een G-Shock, krijg je echt heel veel voor je geld. Zeker waar. Dus eigenlijk toen ik, sterker nog, die Psycho 5, dat is echt puur uit nostalgie. Dat ik dat voor mezelf heb gedaan. Maar als ik nu na ga denken, zou ik dus 10 keer eerder voor een G-Shock gaan. Ja. Ding gaat niet kapot. Kun je overal... Hartstikke accuraat, want kwart. Ja, want kwart. Je ziet de tijd goed. Het heeft een stoere uitstraling. Ja. Ik als sportman ben toch vaak in sportkleding, et cetera. Dus toen dacht ik, die G-Shock, daar moet ik voor gaan. En dan vind ik persoonlijk de G-Shock ook neon blue, vind ik gewoon gaaf. Ja. Dus een zwart ding of een beetje grijzig-achtig met mooi wat kleur erin. Ja, en ze hebben ook ontzettend veel varianten van, hè? Qua kleurtjes. Je kan best wel... Juist. Je kan alle kanten op. Ja. Het enige wat ik wel vind, hij is 45 mm groot. Dat is wel groot. Dit is trouwens ook groot. Maar dit is wel Forrest ding. Want hoeveel is deze bijvoorbeeld? Dit is 39. Ja, daarom. Ja. Maar dat moet ik wel zeggen, we hebben er ooit eentje gehad voor een serietje wat we nooit gelanceerd hebben. Wat we getest. Klopt. Hij is 45, alleen die bezel is best wel dik. Dus het klokje zelf is kleiner en daardoor oogt hij niet 45. Klopt. Maar toch, ik weet niet. Dat zou als ik dan iets mag zeggen. Maar voor de rest, je kan hem altijd overal aan. Ja, ik zou hem niet onder een pak aandoen, maar... Nee, maar het is best wel... Voor de mensen die dit zien, voor horloges onder de €100, denk ik dat die in een situatie zitten, studenten of zo, weet je wel. Die denken van, dat kun je dan aan. Makkelijk, zelfs. Ja. Oké. En jij? Nou, ik was dus hier naar aan het kijken en een beetje aan het twijfelen. En toen kwam op een gegeven moment Thomas, die zei, in deze dan. En die stuurt mij een linkje door van een Citizen. En een kwarts horloge, mij volledig onbekend, dit model. Alleen, je krijgt best wel een leuk horloge. Een beetje standaard kast. Maar een soort 12-hoekige bezel, dat maakt het al wat apart. Je hebt een donkerblauwe wijzerplaat met een soort roze-gouden wijzers. Dus ik denk, dit ziet er best wel mooi uit voor het geld wat je ervoor betaalt. Nou heb ik hem natuurlijk niet in het echt gezien, wel op een paar YouTube-video's van anderen. Ja. En ik denk dat dit best wel gewoon een net modelletje is. Ik zou er niet mee gaan zwemmen, want hij is maar 5 bar waterdicht, weet je. Dus dat is allemaal vrij standaard. Zou je dat sowieso doen met... met die G-Shock zou je dat kunnen doen. Ik zou sowieso niet gaan zwemmen met... Behalve die G-Shock. Die G-Shock kan het wel aan, denk ik. Ja, zeker. Maar, waarom zou je met die andere... En geen één van mijn mooiere horloges die het aan zou kunnen, daar zwem ik überhaupt. Weet je dat ik met mijn Tag Heuer Aqua Racer ooit 1 keer ben gaan zwemmen? In de zee en zo. Ja. En dat ik daar echt... Daarna dacht ik echt, waarom in godsnaam heb ik dit ding niet gewoon lekker afgedaan? Ja. Wat zou jouw top 1, 2, 3, 4 zijn dan, van deze 4 horloges? Ik denk dat ik zelf de G-Shock op 1 zou zetten. Ja, ik ook. Ik denk dan de Eddie's Dive op 2. Ja. Ja, en de Citizen en de Psycho, dat zal een gedeelde derde plek worden, denk ik. Ja, mijn top 3 zou dan zijn ook de G-Shock, want daarvoor krijg je gewoon de meeste waar voor je geld. Dan ga ik voor een top 2. Dus die van mij, de Psycho 5 en die van jou. En dan de Citizen gaat voor mij op 3. Alright. En dan ben ik ook wel benieuwd hoe dat lijstje voor jullie is. En welke wij natuurlijk gemist hebben. Want zoals gewoonlijk, dit zijn maar een paar keuzes uit de vele mogelijkheden die er bestaan. Wij hebben 100% dingen gemist. Oh, tuurlijk. Laat vooral weten welke we gemist hebben. En dan zien we jullie weer bij een volgende keer. En trouwens, ik wil nog even zeggen, 75% van de mensen die onze video's kijken is niet geabonneerd. En dat mag best wel. Echt? Ja. Maat.
Dus abonneer even. Help ons even. Zouden we heel erg waarderen. Het is 1 knop. 1 Ja. druk. Ja, Maar 75%. 75%. Dat is veel. Dat is heel veel. Dus alvast dank daarvoor en tot de volgende. Ciao.